De wedstrijd tegen FC Twente kon vorige week niet doorgaan, maar nu kunnen de spelers van het Zeeuwse elftal toch weer met een eredivisieploeg op de foto. NAC Breda, de club van de uit Wemeldingen afkomstige trainer John Karelsen, is te gast. In Ierseke, omdat die vereniging 90 jaar bestaat. Vorig jaar hield het Zeeuwse elftal Feyenoord in de voorbereiding op het nieuwe seizoen nog op 0-0. En dus is het vertrouwen bij de Zeeuwse spelers, ondanks een reeks aan blessures en afzeggingen, groot. Toch is het NAC dat er in de beginfase lustig op los combineert. Dit is Schilder. Amoa. Die vindt Lurling. Dan is Schilder doorgelopen en dan staat het 0-1 in de 8e minuut. En dan lukt NAC dus al wat Feyenoord vorig jaar in 90 minuten niet lukte. Scoren tegen het Zeeuwse elftal. Wondergem. Lange bal, doorgekopt door Doesburg richting Constantia. Die gaat om Van Vessem heen, maar dan mist hij de kracht voor een schot. De eerste kans voor het Zeeuwse elftal is voor Constantia, die de aanvoerdersband al over heeft genomen van de geblesseerde John Schot. Dan weer NAC met Jozefzoon. Voorzet kan opgeruimd worden door Sierenveld. De Nooier. In de voeten van Gorter. Die vindt Bonifacia goed weggedraaid. En die maakt het 2-0. Prima afgemaakt door Bonifacia. En hij verdubbelt de score. Wondergem glijdt uit. Sierenveld met de overtreding. Op Buis. Vrije trap, zegt scheidsrechter De Bad. Snel genomen door Lurling op Amoa. En die moet je dit soort kansen niet geven. Slecht opgelet door het Zeeuwse elftal. En NAC straft het af en dan is het al 3-0. 5 minuten voor rust. Wilson. De Nooier probeert Constantia te bereiken. Schilder zit ertussen. Schalk. Prima voorzet op Jozefzoon, maar die mist. De huurling van Ajax schiet over het doel van invaller doelman Tazelaar. Maar wat een kans voor Jozefzoon. Laatste minuut voor rust. Nog een vrije trap met Kees Luiks. Prachtig in de bovenhoek. En dan is het 0-4 bij rust. Schilder. Jozefzoon. De voorzet. Lurling. En die kan binnentikken. En dan is het 5-0. Goed opgelet van Anthony Lurling. Fiets. Lange bal. Maar die is niet goed. NAC neemt over. Schalk. Lurling terug naar Schalk. En dan is het 6-0. Goed afgemaakt van de kleine aanvallen van NAC. Van Vessem met een lange bal. Die komt ver. Renmeester met de harde terugspeelbal op Tazelaar. Die krijgt hem niet onder controle. En daar is dan opnieuw Schalk die zijn tweede van de middag kan maken. En dan is het 7-0. Dit soort kansen moet je deze kleine spits niet geven. Hij is de topscorer van NAC in de voorbereiding tot nu toe. Tazelaar maakt een fout, maar de terugspeelbal was ook wel erg hard. Gillissen. Koenders. Jozefzoon. Schilder. Overtreding van Renmeester. En dan is het Schilder zelf die vrije trap gaat nemen. Via de kruin van Schilpoort gaat hij erin. En dan is het 8-0 na een uur spelen. Het gaat wel heel erg snel in deze fase. En het Zeeuwse elftal moet oppassen dat het niet nog veel erger gaat worden. Gorter. Lurling met Wilson. Anthony Lurling. Nog steeds Lurling. Voorzet, Schalk. Komt die bal bij Goudelje. En ook die schiet raak. En dan is het na 70 minuten 9-0 voor NAC. Wat een verschil met die wedstrijd tegen Feyenoord van vorig seizoen. Toen het Zeeuwse elftal zo knap 0-0 gelijk speelde. Tazelaar. Pentouri.
De Nooijer. Verliest van Gillissen. Gillissen naar Schalk. En die scoort opnieuw zijn derde van de middag. En dan is het 10-0. NAC won eerder deze week ook met 10-0 van Schouws elftal. En nu bereikt de Bredaanse club dus weer de dubbele cijfers. Bottekin verliest de bal. Dan krijgt Doesburg hem. Kyle Doesburg, de spits van Goes. Nog altijd Doesburg, nu met Gillissen. Doesburg om Gillissen heen. Kan hij dan de eretreffer maken? Nee. Goede kans voor Kyle Doesburg, maar hij scoort niet. Erger dan 10-0 wordt het niet voor het Zeeuws elftal. Maar het is wel een nederlaag met hele duidelijke cijfers. Het Zeeuws elftal verliest dik van een gretig en goed NAC Breda. We zijn met heel erg aanvallende intenties vertrokken. Met 1-4-3 met de punt naar voren, in vaktermen. En dat hadden we denk ik achteraf beter niet kunnen doen. Het was toch een team wat samengesteld is op het laatste moment ook nog wel. Een behoorlijk aantal jongens. En ja, je kent elkaar niet. En dat is altijd even wennen weer. Maar ik ben ervan overtuigd als je een keertje 4-5 met elkaar speelt en traint, dan gaat het ook veel beter. We hebben een groot deel van de wedstrijd, toch wel 70 minuten, echt tempo gespeeld. We hebben het spel goed verlegd, goed vrijgelopen, druk gezet was prima. En we hebben goede goals gemaakt. Dus ik ben erg tevreden vandaag. Ja. Vond je van het Zeeuws elftal? Nou ja, ik vond ze eigenlijk een beetje tegenvallen. Misschien ook, ik vond onszelf ook een stuk beter als van de week. Dus als je het vergelijkt tussen die twee teams, kan het zijn dat hun minder zijn of dat wij beter zijn. Ik denk dat wij ook wel beter speelden als van de week. Maar ze viel me wel wat tegen. Ja. Iedereen denkt van een leuke voetbalmiddag te hebben. En dat is het ook zeker, maar om nu 10-0 te verliezen, dat is nogal veel van het goede. Dat had ik zeker niet verwacht. Maar ja, ik vond dat ze heel sterk begonnen. En ja, dat hielden ze heel goed aan. Dat viel me niks tegen. Altijd druk op de bal, snelheid in de bal, 2 keer raken. Ja, echt ook wel een beetje van genoten. Moeten jullie eigenlijk niet blij zijn achteraf dat het niet tegen Twente voetballen was? Ja, dat werd achteraf ook gezegd bij ons in de kleedkamer. Van, wat hadden we toen niet tegen Twente gedaan? Was het wel 20-0 geweest, wie weet. Nee, maar dat vinden we ook heel erg jammer dat het afgelast was. Ja, daar kunnen wij ook niks aan doen. Dat is hogerop. Dat, helaas.